Tenminste, wij boven, helemaal naar boven. Nee, ik bedoel, op alle hoofdstukjes. Alleen, nee, dat is de bovenste. Zie, zo. Probeer het zo te roteren, draaien. Kijken of Dit is iets, ja, dit is goed. En dat is dus, nee, deze is gewoon. Essa aqui acaba de tirar. De Koningsdag. Zie, de Koningsdag. Koningsdag naar Roosaan. Dezelfde stuk. Maar dan ik otro weer. Dat is un poco será de otra manera. Maar je hebt je best gedaan.
Esa aqui tá bom? Essa aqui tá bom? O aqui. O aqui, essa aqui.